Maar is het ook om rechten voor kinderen, omdat je zelf zo'n kindertijd hebt meegemaakt? Ja, ik denk van wel. Ja, eigenlijk wel. Maar het is niet zo dat je gaat baseren op kinderarbeid. Ja, tuurlijk is het niet goed. Maar mensen moeten ook begrijpen dat... Kijk, als je niet met een idee bent opgegroeid, denk je dat wat jij doet goed is. Totdat je reist en dan ga je andere dingen zien. Maar tot op dat moment, tot dat, die tijd, denk je dat is gewoon een normale zaak. Maar ik wil wel reizen. Ik wil wel reizen. Ik wil echt... Nee, echt, ik wil ook met die politiek te maken hebben, echt. Politicus. In Nederland? Nee. Ik wil iets in de UN... de UN gaan doen. Ik hoop dat ik iets echt ga bereiken. Net als Kofi Annan. De president van Ghana is in de ambassadeur. Dus kijk, het kan nog. Kan alles zeker kan. Nog. Ja. Ik heb hoop. Nee. We gaan naar Amerika en dan gaan we even langs koffie. Ik hoop het. Oh, hij is een idool. Ja, is dat je idool? Ja, hij is een idool, echt. Hij is echt mijn idool. Echt. Als ik hem zie, heb ik geweest van... Ik weet niet, hij is gewoon mijn idool. Ik weet niet. Van, ik denk van Afrika en dan hier, en heel wat woorden. En die Amerikaan, donkere Amerikaan, die zegt van, er is niks hier, er is niks hier. Hoe kan nou een Afrikaan van helemaal West-Afrika helemaal reizen naar hier en toch heel wat woorden? Dat kan toch niet? Vertrouw je hem? Echt. Ja, hem vertrouw je wel? Ja, ik weet niet. Nou, dan vertrouw je iemand, dat ik ben zo, ik ben zo dol op Kofi Annan en ik weet niet. Ik ben zo dol op hem, echt. Ik weet niet, echt. Hij is gewoon een... gewoon een... Alles kan. Now, tell me why you, what you want to do in America. I have this thing about the American dream, and most people talk about the American dream, so I want to relive the American dream. Ooh, and I want to go a to... big assignment. Yeah, I want to go to the prison now, where they sentence the people. This is the court system. Yeah. Right, you know, someone once wrote that to truly understand the level of civilization in a country, you should visit its jails. Exactly. Yeah. Good questions. Favorite musicians? I love soul music. I sing myself. So. Yes? Yeah, I love soul music. Are you an Aretha fan? Yes. Yes. What did you say? What did you say? Franklin, Whitney Houston, to the gospel music. I love gospel music. Yes, so do I. Big time. Yeah. Yes, great. R-E-S-P-E-C-T. See, respect. Yes. Unlock the door. Looks American. Hell yeah. Yes, yes. Hell yeah? Why? I don't know, but he looks like American. Yeah. American. What does an American look like? That's cute. A good question, but your face here, you know. You look to Santa Claus, Christmas father. You look like Santa Claus. Santa Claus. Santa Claus. Because of my white beard, yes. Oh, but, belly. I have one question. How you came to Holland? I came to Holland because my boyfriend lives here. No girlfriend? No, boyfriend. He's married, man. After marriage, I'm now living my life as a gay man. And my boyfriend, who is now a Dutch citizen, but from Brazil, lives here. What? Hij wordt er nog even iets in. Okay. Hij was eerst getrouwd. Ja. Hij heeft 4 kinderen en nu woont hij hier samen met een vriendje uit Brazilië. Dus hij is nu van de mannenliefde. Hij is uit de kast gekomen. Wallah. Ja? Good, hè? Pis, ervan. Sorry, but how... Laat het liever. We gaan nee, gewoon wat. Nee, maar ik kan het wel ook in Engels zeggen, maar. Okay. Zeg het gewoon. Even wachten, jongens. Laten we. Listen, sorry, but I have big problems with gay people. Ja? Yeah? Ja. Yeah. No offense or anything, but. Yeah. Kijk, look at this.
I believe that God made woman and man for each other. Yes. Not man. Sorry, but I found that so disgusting. Yes. That a man can do whatever the fuck. I'm sorry. Whatever. But I'm sorry, but how in God's name can you do something with another man? Well, my first answer is God made me too. Okay, God made you, but he didn't make you for a man. He made me, whichever. Who knows? I didn't ask him, you know? And I didn't have a choice. If I had had a choice about my sexual identity, I grew up in a very conservative part of America, very Christian, you know, very fundamentalist. So, it was impossible for someone to think, oh, I'm a gay person. And it wasn't until later in my life that I was able to think through and accept who I am. You say that you have a wife and children. Yes. What does your children think about you? I adore them, they adore me. We have a closer relationship, I think, more intimate, more truthful, because of this change, than if there had not been one. I have another question. You slept with a woman and... Yes. I mean... Yes. which one is better, which one is sexier? What do you think? Shut up! Omar, listen. Mm-hmm. Yes, I want to answer. For me, I am happier and more satisfied and more at peace with myself with a loving relationship with another man. And I have one at the moment. I'm very grateful. You know, there are Muslims struggle with this issue. So do Christians. There's an organization in America of gay Muslims. I have a good friend in London whose name is Mohammed. God. In Morocco, we have gays in Morocco. We have gays in Afghanistan, Egypt, in Somalia. Unlock the door. Thank you. Okay. Bye. Peace. Dat is een peace. Kijk, toen hij dat deed, ik wist al dat hij. Ja, hij is. Ja, maar kijk, op een gegeven moment moet je een beetje respect tonen. Ik kan je ook niet respect. Ik toonde respect. Je toonde geen respect. Mijn mond, geloof me. Maar je begon met disgusting en zo. Maar God, als je dat tegen me zou zeggen. Nou, jongen. Overkomen. Hij moet een beetje respect aan. Geloof me, ik zweer het jullie. Ik hield me gewoon in. Ik hield me echt in. Dus hou gewoon je mond. Ik zweer het jullie, hou je bek. Wat zei je dan? Hou gewoon je bek. Ga je die maar slaan? Het zijn gevoelens, dat kan je niet bepalen of ik. Misschien dat wordt je ook later. Dat kan je nooit. Het zijn gevoelens. Kijk, iedereen,
Luister, iedereen gaat naar zijn eigen graf. En dan iedereen waarvoor die heeft gekozen, dan ziet hij wel. Was hij al satisfied of zat hij goed klaar? Je kan alleen... Ja, toch? Hij is gay. In jouw idee is hij verkeerd gegaan. Straks gaat hij met God afrekenen. Dus het is jou helemaal niet. Maar je moet ze bij jou houden. Is dit niet zomaar lullen aan andere mensen? Het is gevoelens. Als ik homo zit. Als ik homo zit? Ja. Wat voel je? Voel je aangetrokken misschien? Ik voel zo'n diepe hapertje. Sorry, sorry. Hij begint gevoelens te krijgen, dus laat hem met de rust. Free.